Rusland, stad Sint-Petersburg. Antieke gebouwen op Vassiljevski-IJsland. Visueel bestaan die huis uit 2 delen. Bovenste helft van die huis. Onderste helft. Een lin wat die hoogte van die huis in die helften moet verdelen. Die onderste vensters is klein. Vensterbanken op die vlak van die asfaltpaadje. Uiteraard het die architect niet zo een project beoogd niet. Onder hier die vensters moet daar nog een afstand en die basis van die gebouw wees. Die hoogte van die onderste vensteropeningen stemt niet overeen met die bovenste niet. Die openingen van die tweede en derde verdieping is diezelfde in hoogte. Voor visuele harmonie moet die hoogte van die onderste vensteropeningen samenvallen met die bovenste. 4 verdiepings en 3 verschillende grootte vensteropeningen. Lelijk. Ons meet die hoogte van die vensteropening. Kom ons vergelijken. Weer eens is die vensterbank op die asfaltvlak. Wat een prachtige herenhuis. Pediment, pilasters, pleisterwerk. Maar die eerste verdieping steekt weer uit die grond. Die vensteropening was groter. Hulle is verminderd. Disproportionele hoogte van die onderste deel. Past niet bij andere vloeren niet. Die vensteropeningen op die onderste verdieping is effens kleiner als die bovenste. Hierdie openingen het niet hoogte niet. Is dit rechtig die hoofdingang naar een luxe heerhuis. Prachtige ontwerp van die centrale deel. En zo klein la deur. Gek geen stoep of trappen niet. Nou ja, verderaf in die straat het al die gebouwen ook in die grond gevallen.